Wie lacht er toch? Ik vind dat zo belachelijk niet, madame. Lieve! Is hij van jou misschien? We hadden de vijfde telegram. Als er bloemen regen, zal uw liefde zonneschijn brengen. Hartelijk proficiat. Hartelijke geluk wensen met jullie huwelijk. Wat is dat hier? Ah, dat? Dat is tegen zijn van die blote. Wat is dat dan? Adat? Adat. Hier is dat van die. Adat? Kom maar. Ah, Hilde. Hilde en Patrick. Vermeer. En de kleine. Huwelijk. Vele telegram, alstublieft, dames en heren. Hartelijk gefeliciteerd met jullie huwelijk. Hartelijk gefeliciteerd met uw huwelijk. Op deze mooie dag wensen we u veel geluk in uw huwelijksleven. Opdat al uw jonge dromen en verlangens in vervulling zouden mogen gaan. Vanwege Urba, Agnes, dat is de hele familie, weet je wel. Danny en, wat is Buddy? Nee, kom, is dat Buddy? Dat is de vervulling. Vivian. Fiorin, Fiorin, Karin, Ingebrecht van Bossel. Ter gelegenheid van uw huwelijk de beste wensen voor geluk en voorspoed. Jean, Julia en Patrick. Ken je ze? Die Maar ik het wat zeggen, meneer? Heb je maar zes oren? Je hebt toch zat die wijzer. Werd oprechte trouw dan tussen man en vrouw ter wereld ooit gevonden. Tante Lydie en oom Julien. Zeg, die naam Julien, wat je dat uitspreekt, is omdat ik al zo wijs, hoor. Dat klinkt, hè? Vind je dat niet? Julien. Dames en heren, met er 150, maar ja, want ik kan het niet van alles. 10 wijze raad, geen veel voor een gelukkig huwelijk. Hartelijk gefeliciteerd met uw huwelijk. Zeg, wat lust er nog meer hier? Zal hem trouw zijn en liefhebben zijn goede, slechte en luimen duiden, spaarzaam wezen en niet bazig zijn, de fijnste spijzen bereiden en hem voldoende zacht gaan geven. Spijzen bereiden, wat moet ik hebben gezien? Nee, dat is wel zo goed, maar dan is wel goed. En dan gekocht hij. Thank you.
Alles, was ich will.